Ja, nou, dat pakt nee, dat ken je nooit, want je moest dat weer, hoe ik met in de troon gezeten heb, heb je best weet, maar de oordeel wat niet over je verteld heb, is dat schier onmogelijk. Ja, beslist onmogelijk hoor, Dane. Ik ken ook geen nooit zo wezen, maar dat ligt aan Jan Jongwiezer en Boetendes. Er is al informeerd naar die koffer, maar wat ik daar vroeg hoor, wat die koffer van die nou hier bracht? Ja, Dane, er is al een kruier met onderweg. Ja, dat heeft de stationschef niet beloofd. Je ligt hier aan wel aan het waken, Dane. Ja, maar dat is leuk dat ze nou aan u komen. Stumpen nog het touw. Nu lig je vlooi. Nee, maar ik geloof dat de eerste kennis mag toen nogal overrampeld, hè? Puk voor je. Ja, Dani klopt zijn mond. Zeg maar, Puk, dat zeg ik ja. Is dat goed? Je gewoon gauw ageert dan. Nou, ik weet het nou, ik geloof dat ik wat vind met je beiden. Maar ik heb nog geen aan en aan te doen. Mooi weer verdoven, hoor. Ja, prachtig, mooi, kan niet. Nee. Goeie reis, hè? Ja, zeker jij ook. Ja, ik ook dan. Zeg, Dani, jij ziet toch zeker wel wie ik ben? Ja, wie zijn je echt ik wel overgeboren in de troon van zo. Ja, en je wilt toch zeker wel een plezier doen, hè, Jantje? Oh, jawel, hè. Halgeer, hè, juffrouw. Ik mijn Puk. Dan mag je niet aan tante vertellen dat je met mij gereisd hebt. Beloof je dat? Ik zal er met gewoon geen woord over redden, hoor. Bedankt. En jij bent zeker een koffer kwijt met Hofman-druppels, boeken en bonbons. Hoe was je dat? Ach, dat is nogal eenvoudig. De man die bij mij lag in de trein heeft hem. En er zat een kaartje met jouw naam erop. Ja, ik had ook een keer een koffer. Ja, de mijne. Weet jij nog wat erin zat? Nee hoor, dat ben ik vergeten. Er zit er nogal een tikkeltje mee in je maag, is het niet? Ja, nou ja, kijk. Het was ook allemaal zo wichterachtig. Zo roze, zo zacht en zo blauw. Maar ik heb er beslist nooit met mouw willen denken, hommel nooit. Ah joh, geef er toch nergens de schuld van. Maar waar is mijn koffer gebleven? Oh, die moet in de gangetouw hollen. Zometeen komt er een kruier van station. En die brengt mijn koffer en het is er dan gelijk weer met. Zou jij vakantie om de koffer hier in de kamer te krijgen, zonder dat iemand het ziet? Oh, jawel. Ah, doe het dan gelijk voor me. Ja, direct, hè? Hier is het. Dat heb je snel gedaan. Dat is ook toch ook mooi.
gang zetten? Jawel. Oh nee, wacht. Zo is het in orde. Weet je wat ik nou wil? Nee. Nu lijkt het net weer een volk. Ja? Ja. Zo. Dat probleem hebben we samen opgelost. Dank je. Ja, maar waarvoor is dat dan allemaal nodig? Als dan Griek die koffer wel naar die komen brengen. Ach, snap dat nou man. Die kruier, die komt de koffer halen. Nou, een koffer kan die krijgen, maar die spullen heb ik er maar vast uit. Want als tante weet dat dit mijn koffer was, dan weet ze dus gelijk dat we samen gereisd hebben. En dat is nou precies dat ze niet mag weten, Daantje. Ja, het wou je nou al natuurlijk, ja. Maar wat is die van kussen dan? Man, snap dat nou? Het is immers mijn koffer. Dus die komt hier vanzelf wel weer terug, hoor. Dat is toch zo klaar als een klontje. Oh ja. Ja, nou begrijp ik het. Ja. Je zal het nog niet weten, Daantje. Maar die meneer die bij mij in de trein zat, is hier ook in huis. Oh, en daarom ook een versiervrouw. Nee, natuurlijk niet. Hij is hier als huisknecht. Als hoesknecht? Ja, maar er steekt wat achter. Hij is van de politie. Oh, van de politie? Ja, hij is hierheen gestuurd om een zware misdaad uit te pluizen. Oh, een misdoos. Ja, natuurlijk hier niet in huis, maar in de omgeving. Oh, en wat je daar nou door van hoofd? Laten we er even bij gaan zitten, dan zal ik je alles vertellen. Tante weet van niks en ze mag beslist ook niks weten. Ook niet dat hij in kennis van is, want anders loopt het hele onderzoek in het rond. En alles wat we dan samen doen, dat gaat natuurlijk niet. En het gaat om dit geval om een zeer gevaarlijk vrouwspersoon. Ach, dan. Ik ben zo zenuwachtig. Ah, daar heb je geen sigaret voor. Nee, ik rook nooit. Rook je niet? Nee. Nou, dan wordt het wel tijd dat je het leert. Besters, dit is de heer Klopsema. En die stelt een prijs op dat je iedere dag zijn kostuums borstelt en zijn schoenen. Begrepen? Wanneer kan de stoppen morgen? Ja, maar uw onderzoek mag er beslist nooit onder lieden, nou. Kijk, want het algemeen belang wordt natuurlijk in elk geval voorgehouden. Nou, die zit toch achter een gevoelig vrouwspersoon in Doorn. Ah, dan haal jij mijn sigaret op mijn kamer. Wil je ze weer op tafel? Jawel hoor. Dat is het tweede morgen zo. Kan je daar de boom ook op? Besters, van een huiswet wil ik zulke taal niet horen. Ik wil het deze keer nog eens door de vingers zien, maar het vervolg moet het afgelopen zijn. Niet? Ja, als ze ontsnappen. Oh, dan is met wie gebeurd als hoesknecht. Maar hij komt daar hier verzeild. Ja, maar die had ik hier dan nooit verwacht. Dat is nou de nieuwe logier die tante voor mijn gezelligheid heeft uitgenodigd. Nou, als ze een reliekte me niet houdt, ik het ooit in de. Ah, en ik vind het nou juist zo'n alleraardigst. Stille woorden zijn duidelijk rond. Ik zal hem een beetje in de goot houden. Maar
wat meende hij met zijn algemeen belang en zijn onderzoek en dat gevolg vrouwenspersoon ook achter je zit moest. Ik heb hem verteld dat jij van de politie bent. En dat je op zoek bent naar een gevaarlijk vrouwspersoon. En dat huisknechtenbaantje, nou dat doe je alleen maar voor de grap. En leuk dat knul allemaal? Ja, merk eens. Zo. Kom ik van Doornhuis, dan kom ik morgen wel. Zal het meneer eindelijk eens gerief om mijn babbel door de keuken te brengen? Man, mijn water wordt je koud. Ja, een beetje minder ken ook wel niet. Nou, breng me de klompen. Zeg, als de mooi zo liever in de melk te blokken is, dan is het wel mis, hè? Er is nog één kapitein misschien, dat ben ik. Ja, dat is een beetje, maar ik heb het eigenlijk niet voorstellen dat ze zoiets brost heeft. Zeker bij je mazzel uit. Of ik wat aan de weg? Oh, daar staat er niet goed te lagen op. Als je maar eens met de deur in is, dan moest er een beetje vrouw erop storen. En breng dan weer dat zo naar de keuken, dan zit je wel aan met leren. Klinkt nog een kwooie touw uit. Dan moet ik me nou eens met de keuken verbrengen. Wat voor uitzicht. Ze is heel gezellig en ze kan erg huiselijk zijn. Is het vrij, hè? Ach ja, ze is al jaren in dienst bij tante. Oh, als ik geen vrijheid heb, dan zal ik er een grappenmakerij wel even tot zijn. Middag meneer. Wat is meneer? Nou, op het ogenblik nooit. Dankjewel. Dat is ook de volle kokers maar even naar de keuken brengen. Heb je die sigaretten gevonden? Ja dan. Kijk, hier ben ik zo. Ah, dankjewel. Je bent een schat. Wat zegt u? Dat je een schat bent. Ja, maar mij staat nou dan ook weer. Ja, natuurlijk. Anders had ik zoiets niet gezegd. Ja, ik vind die ook wel stemhorig. Oh, ja. Dus nog geen schat? Ja, dat weet ik nog nooit hoor. Nou, misschien over een poosje of zo. Wij zouden het best met elkaar vinden. Ja. Ja, dat lukt me ook wel joh. Zo, en nu gaan we de eerste sigaret opsteken als de mensen nog plan bent om te leren roken. Nou, ik wil het wel eens proberen. Heb je nu stress? Nee. Nou, ik heb denk ik wel een aanstekertje. Zo, Daantje. Begin met deze sigaret. Eerst nog een. Even na. Steek in je mond. Oh, zo. En moet je kijken. Als ik het vlammetje bij een sigaret hou, dan ga je heel hard zuigen. En dan krijg je rook in je mond. En dan moet je direct weer uitblazen, anders ga je hoesten. Begrepen? Ja. Eén, twee, drie. Rustig. Ja man, je ziet al die sigaretten trekken of het de waterpijp is. Zo doen. Heel rustig en rustig aan. Ik weet er wel wat van hoor. Dat rook kom je toch door de open. Ik heb zo'n misselijke smolk in die mond. Ah, dat went wel, Daantje. Alle begin is moeilijk. Maar wat ik vraag gewoon, zwem jij ook? Nee, Rennen ze dan? ook nooit. Dansen dan? Nee, ook nooit. Daantje, wat doe je dan wel? Oh, ik leer Peter in. Paardrijden? Ja, de major die hier wel eens bij tante Malie komt, die wil me te leren om niet te Peter hoor. Goed, dan leer ik jou zwemmen en dansen. Ik zal ze een heel andere mens van je maken dan. Hou je van muziek? Zwemmen en dansen. Ja, van muziek had ik een ander beeld, ja. Dat boft. Want ik heb een pick-up met een heleboel filmplaten. Hou je van filmmuziek?
Ja, filmmuziek vind ik dus al mooi. Welke film heb jij voor het laatst? Ja, kijk. Ik ben hier nog nooit in de bioscoop geweest. Nog nooit naar de bioscoop geweest. Tantje, wat ben je voor een mens? Ja, het spijt me, hè. Maar als ik alles van tevoren nooit nadenk, Nou, wat dan? ja, dan was ik beslist wel eens molen ingegaan, hè. Ja, naar de bioscoop, hè. Hier is het voor van meneer. Oh, dankjewel. Wat is meneer? Nee, hè. Bedankt. Men maakt op slagtuigen van de politie, hè. Ja. Zo astrant en zo opdringerig. Kijk eens wat voor die wet nog. Voor mij? Ja, alsjeblieft. Wat zit er weer? Deze bonbons, harde lekker. Heb jij die voor mij gekocht, Daantje? Nou, eigenlijk voor tante Mali. Maar nou wil ik ze die geven omdat u zo live voor me is. Ah, dat hoeft niet zo, jongen. Geef ze maar weer aan tante. Ja? Nou, dat is goud, maar dan kom ik voor die wel weer aan. Oh tante, hier in deze bonbons. Harde lekker. Dankjewel, mijn jong. Ik val het in ons naar boven terug. Zo mist ik van de eerste sigaret. Waarom werden dit ook te smoken? Dat is toch namens vernieuwd? Want het is toch een man die moet al tegen een sigaret. Nou, ik ken de lekker, dat is toch onder de god gelijk achteraan, hè? Ik ga op mijn eten bij. Slijf. Dus dat kan wel, ik kan niet zo geloof. Ja, ik heb al zoveel tegen mevrouw gezegd, hè. Neem nou toch eens een keer einde met vertoeschriften. Maar ik zei het al hier, het is weer einde worden met twee linkerhand. Nou, als ik dat geen papier net is mis en die vak verstoor ik het. Nou, die papier die wil ik wel eens aan als je niet voor de heren komt. Nou, als een papier zus wel stijl achterover. Nou, ik schoor nou zo staal achterover en leuk dat maar voor mij. Ja, dan kreeg ik gewoon weg uit zo in de gewoon. Nee, hier zit, daar zit mevrouw. Daar zit mevrouws nichtje. En hier zit meneer Dantje. Waarom zit daar buiten stoep in handen? Dora. Ze zitten juist bij elkaar op schoot. We gaan die nou maar nooit meer doen dat hij daar aankomt en legt de mensen met werk en legt ons maar in de kaarten. Stelt wel mevrouw. Waarom? Daar gaat hij niks aan, dat is tussen mij en mevrouw. Ja, maar een beetje, kist me toch wel vertellen. We ben jongens dag en nacht bij elkaar. En dat brengt ons betrekking met z'n met. Oh, moois. Nou, ik ben ook nooit van stroom. En als ik soms op stap ga, heb ik ook geen lekker mokkel en aanbummel. Ja, en nou, Richie nou een familie, de maar deur, maar mij nooit. Nou, maar beetje, ik meen het wisten voor ik meen het. Nou, daar zal ik wel eens aan mevrouw vroegen of je met een zwaar vrij kind vindt. Ik kom wel eigenlijk wel van een rolletje. Afspraken? Ofspraak. En dan is u zeker wel verteld wat ik mevrouw de buiten stoep in handen zet. Ze wil samen koppelen. Wat? Nou, rem me nooit zo hard, of is toen er zo'n belang bij? Nee, maar ik kan me daar niks aan voorstellen. Ja, nou, wat belang dat ik zal er nou bij hem op de smoesjes te verkopen. Nee, maar mijn mevrouw dat werkelijk? Ja, nou, ik ken er eigenlijk ook niet meer.
is dat nou een span? Zo'n dreuge bukken en zo'n vlodder. Ja, het is een mooie span op de bossen. Maar was van de leuk, maar je staat al stoppel gek op de deur. Ja, maar dan moet een stokje versteken, een beetje. Hoeveel? Nou, dat hij bij trouw. Mocht die nou een stokje versteken? Ja, dan hebben die nogal wat belang bij, moet ik zo zeggen. Ja, maar is dat nou spannend? Wij worden niet zo ongelukkig met elkaar. Ah, Jan, moest die nou zo druk maken om allemaal als kinderen? Loop die luisteren zo spreken wanneer die zo moet kennen. Oh ja, en als je nou de borrel nog met je oplust, hè, dan moet ik hem maar even wassen. Wie zijn zo wit, meneer? Scheelt er wel aan. En die kamer soms ook zo, hè? Nee, het is niet meneer, maar ik wil het wel voor je opzuigen. Oh nee, bedankt. Wat ik vroegen wil, ken die puk houden? Ja. Nog allemaal niet. Ja, het stond me al zo voor dat niet een goede kennis van u was. Ik wil geen wat over een wooi. Oh, vraag maar op, meneer. Nou, ik wil u geen blauw cadeau geven. Je wil een blauw cadeau geven? Ja, mag dat en nooit? Dat is toch zo de gewoonte? Ja, dan wil die zeker van wie weet welke blauw het mooiste vindt. Ja, kijk, en dat ken ik u toch zelf nooit vroegen, hè? Vind je daar zo geen oorlog wiggy? Ja, boem, gewoon nu meneer. Maar ik hier op de zaal bedankt, je is gek op rozen. Oh, bedankt hoor. Kijk, en als je me nog eens spreken kent, ja, met het opsporen van een gevoelig verhaal is, dan moet je dat maar zeggen, man. Nou, ik zal het dan wel, meneer. Nou, rode rozen zei ik niet, hè? Nou, bedankt hoor. Nou, dan ga ik nou Tanen maar even opzuigen, hoor. Hoi, waar val ik niet op een hoed? Zo'n snorkeltje, hij met zijn rode rozen. Ik verdenk u er sterk van, meneer, dat u nu steeds met opzet iets laat liggen. Dan heeft u een mooi smoesje om je stiekem weer binnen te lopen. Nou, ik zal je vertellen dat u nooit op je mondje valt dus. Oudere heren doen als de liefde in het spel is nog veel gekker als je is van 18. Sapristi. Ja. Nou bereik me de klompen. Ja, vadertje, ik heb je al lang door, hoor. Wel, sapristi. Als al een gangster tegen me zei, dan kreeg ik gelijk 8 nachten sloten. Maar wat zou u mij dan niet willen geven? Als ik het bos uit de rol ben, dan ging ik direct met de over de knieën. Dat is de beste straf voor dat je kent. Maar ik denk dat het bij zo'n moderne wichter als die naar jou zelf. Ah, ik ben blij dat u er zo over denkt om me, hoor. Maar nu zal ik tante voor u op gaan zoeken, want dat was toch de bedoeling, niet waar? Ja, door ik naar je met brood. Goed zo. In orde, major! Binnen hierin komen zonder aanduid wezen? Zeg, eerst doe er wat met de mok. Nee, het is altijd gewoon om zo op visite te komen. Ja, wist u wel dat me dat zo recht met mijn kop zegt? Ik ben best naar je hoesknecht. Zo, nou, ik ben een goede vriend van mevrouw Veurdien. En ik zal met haar over beproeven. Over zo'n verre, goede brutaliteit. In Dans geeft er 10 nachten school weer. Wie dat ik naar een duin ben. Ah, wist wel eens in Dans feest. Wel, major. Wel, boven. Ja. Infanterie, major. Dat was zeker slechts van dood. Luitenant, major. Dat zegt u. Luitenant. En dat doet hier Dans als hoesknecht. Ah, Dat is te gek, meneer. Dat geeft toch geen pas. vertuint toch op een eerlijke manier mijn bureau, major. Maar dat is duizendmaal schande. Duizendmaal schande, dat hoesknecht. Luitenant die Dans is dat hoesknecht. Nou, ik heb wel een officier met moldere bondjes dan ik. Maar, mag ik je wel vragen, major? Ja, en de rest. Heb je de beide gasten geweest, kennen dit? Ja, natuurlijk. Voor een vrijstaat. Weet je ook dat mevrouw dat bij de trouwen op wil? Ja, nou, wat zal dat? Ja, maar wilde u helpen dat tekenen van, major?
Nee, wat voor de drommel is toen er met hem op? Ja, dat wordt je later wel duidelijk mee hoor. Maar kijk op je reet. Nee, dat is nooit. Ik heb het die alle trouwerij en spiet hem op. Tjo, tjo. Ja, ik wil eens even zitten. Hier of Johan. Ja, maar Ik wil eens even met die vrouw. Ja, maar mitanen soms ook zo. Nee, maar gewoon maar eens even zitten. Ik zit ook op u te wachten. En dan zal ik hier een lekkere sigaar. Dat ben Mexicoons, dat zijn alle scholen. Maar dat mag maar niet. Hè? Oh, hij trekt nooit meer, joh. Hij trekt nooit. Maar was eerst de punten erop. Oh, nee, kwalijk. Dat was ik vergeten. Is er nou sigarenrook of is maar sigarenrook? Maar dat moet ik opnemen. Ja. Ik zal ons even sloegen nu. Kom maar hier, zet eens bij je vuur geven. Is toen wel eens uit van nulletje lampetje doen? Nou, trek. Trek, zeg ik niet. Tico! Trek, zeg ik. Is toen nou rood of is er wel rood? Toch zo zitten. Ja. Puk, hè? Die heeft niet vroeg. Of ik. Ja, dat is gewoon een rapport die brengt. We gaan nou van vuur naar maan en zullen te houden. Ja, kijk, hè? Ja, nee, dat is er toch aan de hand. Ah, bij Kuhn, dat is aan de Kuhn. Ik is toch wel aan benauwd daaruit. Ah, dat zal nog wel een keer volgende gebeuren. Maar word ik nou ontvangen, Marie? Ik wil vanmiddag op met de auto rijden. En dan wordt vrolijk met me. Ja, ik wil wel, Frits, maar ik heb visite. Maar die visite die kan die mis naar de boodschap, die rent zo als een... Majoor, durft u zich nog aan een dansje dragen? Ik wil wedden dat u vroeger een goed danser was. Nou, dat zal ik je gauw vertellen. Tinko, foxtrot, neem maar op, wals. Ik was de beste danser van het arrangement. Dat dacht ik wel, dat ben je nog niet zomaar van me af, majoor. Oh. Ik ga even door de tuin, hoor. Ik kreeg het hier zo benauwd, hoor. Dat is mijn familie. Nee, dat wil ik niet. Nee, ik ben verdomme uit je niet. Is mijn familie. Dat is een onderbroek voor mij. Zo. Nou, mijn broekje van Puk in die buurt. Ga maar weer! Hey. Dat de Mali die aan hem wel in verhuren, als je naar het broekje kwam. Ach, tante, u zag toch wel hoe beroerd hij was, dus laat hem maar een poosje met rust. Het is me wat. Ja, het is niet wel wat Nou, Mali zo. ach, Hè? En dat was steeds gekker ook nog. ja. Tjonge. Zo, en nu ga ik een plaatje voor jullie opzetten. En dan moeten jullie maar eens goed luisteren. En dan laat ik jullie een poosje alleen. Opdrooien. Het
omdat ze nou toch zeker wel bij mij over de knieën gooit. Als ben ik gewoon een miljoen bassen hier.